De laatste puntjes worden Joet nog op de i zet. Alles mat kleerwijze van morgen. De inspectie van het ministerie moet dan geen reden zijn om de stal aan te keuren. Ik denk dat het in orde is. Het ziet er eigenlijk keurig uit. Ja, alle stront is voort. Alles rond is voort, ja, en alle scherpe delen die hebben voor timmeren. Alle drinkpotjes door met water, ik zou net weten wat ze nog vinden moeten. Een soort mensen binnen Rijwest de groot geld te lenen. Zelfs in de huisdokter wil hem wel helpen. Het was toch een mooi aanbod, zeg maar zeggen. Maar ik heb zijn, nou ja, ik geloof het was harder eerst. Tja, zonder zijn stiepen. Dus het komt goed. Komt goed. Ja, daar ging ik helemaal vanuit. Ja, dat heb je vrouw ook. Komt klaar. De groot is rekken toch alles type die hij de Aroene tijd kregen had. Hartstikke mooi. Ja, onbegrijpelijk. Mensen zijn steunen. Alle waardering. Geen woorden voor. Als de stal goed gaat wordt, komt het vee mogelijk vreed of oors begint dat ik hem een wieken weer waarom.